Wat een wind, hè? Nou, het waait echt, hè? Oh. Ah, ik zoek 23. 23? Ja, dat ging ook net goed. Moet je kijken wat mooi. Ja. Hier links. Ja, mooi, hè? Weer foto maken? Ja. Nou, nee, ik kom straks wel. Oh, oké. Okay. Nou, deze fietsenstalling die had wel ruimte. En nou, die andere fietsenstalling had ook wel ruimte. Alleen, ik weet niet wat voor mensen dat waren. En die trotters hebben een bredere banden, dus die past niet in dat rek. Dus dat lukte me gewoon niet. Ja, hij wou eventjes doorgedouwen, die vent. Ja, die keuze. Met grof geweld er even in douwen. Ja, zou dat niet passen? Doen. Ik zei, je ziet toch ook dat dat niet past? Meneer, ik zeg dat hij bovenin moet en dan gaat hij bovenin. Ik zei, nou, ik zeg, meneer, kan het wat rustiger? Je hoeft niet zo te snarken tegen mij. Ik zeg, als dit de Limburgse gastvrijheid is, ja, dan is hij weg. Dan zou je land al wit wegtrekken. En die denkt, oh jee. Ja, nou ja, we staan, nu hier al. En die, ik zeg, die meneer, ik zeg misschien een hele domme vraag, maar ik weet niet bij God niet hoe dit werkt, joh. Ik zeg, zou je ons even willen helpen? Natuurlijk zit hij, ik help je eventjes. Hier bij het station is dat. Nou, die hielp gelijk even. Nou, die hebben even net een tientje voor gegeven. En waar heb je me. Slot, die heb je in de fietstas gedaan? Ja, okay, fietstas, ja. Dat, ik kwam erachter dat mijn kettingslot zit ook nog aan de camper vast. ik moet nog even echt aan het vakantiegevoel wennen. Ja, maar we doen het ook nooit in de fietsenstalling. Er staan altijd ergens anders tussen. Ja, we hoorden natuurlijk van die campingvrouw dat ze in ieder geval fietsen aan het stelen waren, ja, in de omgeving. Dus vandaar dat wel. Daarom zetten we het veilig neer, want ja, het zijn toch dure fietsen, die trotters. En we kunnen wel een nieuwe betalen, maar ja, liever niet natuurlijk. Ik moet er nog even mee terug. Doe ik wel eens bij de fietsen maken, want die eerste versnelling, zo'n laagste versnelling verzet, die pakt niet helemaal lekker. Dat had hij vanaf dag 1 al, hoor, dat hij het had. Maar ja, zo vaak ben ik ook niet op vakantie, of zou je het zeggen, maar wel. We zijn best vaak, ja, weg. Dus, we gaan nu eigenlijk Maastricht even in, mensen. We gaan even verder lopen. Ja. Nou, dan zie ik Janskerk, als ik het goed heb. Corrigeer me als het niet zo is. Waar is Jolanda? Hallo? Oh, hier ben je. Ja. Hier, waar ben je nou? Ik was even. Even naar een beetje puls gaan. Ja. Fotootje maken.
Grappig. Nou ja, het is best indrukwekkend, hè? Nou, dan staan we even op de binnenplein. Het is wel mooi hoor dit. Dit is gewoon in Noord-Holland eigenlijk ongekend. Dat is wat anders dan een deurbel. Ja, ik ben 1,68. Nou, ringbel. Ja, jij bent? 1,68. Ja, nou, kun je nagaan. Ja, er zit nog een stukje beton, hè? Ja, dat is zo. Ja. Jeetje. En echt de pronkstukken die met de hand gemaakt zijn, ook naar beneden. En het symboliseert eigenlijk de strijd tussen de keizer en het geloof en wie nou de Allemachtige zou zijn. Ik gok hier dat hier een heilige ligt begraven, ik kan het niet zien. Ik kan het ook aan van niet zien, ik kan het wel zien, maar ik kan het eigenlijk niet meer lezen wat er staat. Ik gok 1790, als ik zo bekijk. Maar er zal een belangrijke heilige begraven zijn, denk ik. Ja. Nou, dat is net wat je zegt, hè. Ze hebben inderdaad een hoop brug hier. Ja, echt hè? Dat zijn wij gewoon niet geweest. Nee. We wel weer een buitje aan. Zo. Nou, dan gaan we weer richting de fietsen, denk ik. Ja, dan gaan we even 7 kilometer fietsen. Ja, maar dan helling op. Ja. En we hebben een biertje op. Ja, nog een lekker biertje. Dat was echt lekker, hè? Ja. Zo'n Maastrichter brouwerij. Ander biertje. Ja, we kunnen hier goed vertoeven. Als je, zoals ons Burgondiërs zijn. Ja. Ja, we zijn... Genieten van het leven. Volgende week moeten we toch een klein beetje op dieet. Want... Ja, alweer. Alweer, nog steeds. We zijn wel bezig met een jaar of 5 van onze dieet. Kom maar niet van de grond. Nee. Elke keer zien we denken, oh dat is lekker, even proeven. Aan de andere kant moet je er lak aan hebben, je leeft maar één keer. Maar goed, gezondheid moet wel goed zijn. Precies. Maar goed, dus we gaan even naar de fietsen mee. Nou, we hebben toch even een bui op ons dak, mensen. Maar goed. Leuk hè, kan je zo tussen je boeken zetten. Grappig. Heb ik nog nooit gezien. Ik ook niet. Ja. En je hebt alles. Ja, dat is grappig. Ja. Zo'n spiegeltje achter, wat leuk. Ja. Wat geinig. Oh, ze hebben hier ook nog een andere. Zie je dat? Ja. Hij is echt leuk. Ja. Even de fietsje ophalen. Oh, je sleutels. Sleutels. Kijk, die stonden mooi hier geparkeerd. En daar moeten we uitchecken, denk ik, bij die. Lijkt Amsterdam wel zo, hè? Ja, of Rotterdam. De handelsbuurt, denk ik. Maar Amsterdam ook, inderdaad. Sla linksaf naar de Akerstraat en sla linksaf bij de Wilhelmina-singel. Sla linksaf zo, naar de dan zijn we er weer. Bestemming.
Hey, zicht eraan doen. Zo. Zo. Dus kijken mensen, is toch prachtig. Ja, we gaan even naar een restaurant. We gaan lekker op de fiets, het is 5 kilometer fietsen. Nou, eindelijk schijnt de zon weer een beetje. Heerlijk. Dus, fantastisch. Het is echt genieten. Hup. Zo mensen. Het was een mooie dag vandaag. Ja, het was echt leuk, hè? Lekker uit eten geweest bij, hoe heet u het weer? Ons chefke. Ons chefke of zoiets? Ja, ons chefke, ja. Dat was een goed restaurant. Een jong stijl, mensen. Jonge dynamisch, niet te groot. En dat was goed eten. Rechtstreeks van de barbecue af. Ja. Maar moet je kijken, mensen, wat een uitzicht. Ja, nou, is toch echt mooi, hè? We zijn al fietsen naar huis en we zitten gewoon echt te genieten. Het is echt gewoon heerlijk. Ja, het is weer wat anders dan Den Helder. En we lopen nog in onze t-shirt. Ja, dus, zonder jas. Zonder jas. Het is wel fris hoor. Dus ja, we gaan de jas even aandoen. Dus, hey mensen, maar leuk dat jullie er waren bij deze dag weer. Het is een lekkere Erik en Jolanda padfilmpje geworden weer. We zien van alles en we laten alles zien. Dus nee, we hopen echt dat jullie weer genoten hebben. En we zien jullie morgen weer. Want het weekend is nog niet om. Nee. Dat, tot morgen. Tot morgen. Doei doei. Ja, ik heb even de accu's leeg. Doe dan maar even zo. Nou, ik zal je nou één keer even een shotje laten zien. Zo. Oh ja, de trotters hebben we ook nog mee, mensen. Prachtig, hè? De fietsen trouwens wel fantastisch, hoor, die dingen nog steeds. Ook hier in de bergen. Nou, bergen. Het heuvelland. Is er veel bier op, Erik? Het Limburgse heuvelland. Nee, het gaat echt verrassend goed met die fietsen. Absoluut. Alleen de versnellingen moeten even gemaakt worden, die van mij. Dus, ja, dat is leuk trouwens. Ik brabbel nog even door om mensen. We waren in Maastricht. Dan was er jonge mensen die zaten in de viaduct een beetje te chillen en weet ik het allemaal. Dan hoor je opeens, hey meneer, wat heb je een gave fiets. Ja, is knal oranje natuurlijk. Dus ja, dat is leuk. Hè? Ja, dat is leuk toch. Dat is ook goede jongeren, zeggen we dan. Maar goed, nou gaan we echt afhaken. Doei! Doei!